Ik ben geboren op Drenthe. Dat is nu 68 jaar geleden. Ik heb gewoond op de IJzerweg, nummer 8. De pap had altijd, zo wie ik weet, is er enige dat er boom geschoren had, wordt de pap van mij. Daar had ik van de pap gehoord dat voorheen ook families geweest zijn die dat boom ook geschoren hadden. En ook de vorm gemaakt hadden. En toen is dat pap bij stem gescheren. En dat doet je door met de heggeschier en dan met de ladder. En daar stond die ladderhof in de weg, want dat is juist in de bocht daar. Daar wordt het oud Middelijkskerke, hoe het voor de ladder gezet, dat voor dit er vanaf afgevaren wordt. En maar dan moesten we boven op de boom erop liggen, want dat was hoog, dat boom. En dan zat voor die ladder, die kwam niet op de kop. En dan lag voor de ladder gans wat benen op de kop. En als ze de achterkant moest scheren, moesten ze echt op de boek op de ladder. Echt op de boek op de boom liggen. Anders kwamen ze aan, kroeg ze hem ook niet rond. En dan lijkt er scheren, ja dat worden nog gaan niet. Vermoed altijd met de heggeschier doen. Dus, in de bomen, dat worden de oudste bewoners van Drenthe doen in der tijd. En daar hebben ze al gevraagd. En die kon zich nog herinneren dat het een takgeweer was. En daar hebben ze er beginnen te knippen. En daar hebben ze van die takken, daar hebben ze nog bessen van gemaakt. Want die boeren op Drenthe hadden nog een bessen van gemaakt van die fietsen wat er vanaf kwamen. Wie enger op het idee is komen voor een pannenstoel, want daar hebben ze een pannenstoel van gemaakt. Want in het begin moet dat schiemen gaan rond geweest zijn. En toen hebben ze hem gelijk gemaakt. Dus hebben ze hem ongen vlak gemaakt dat het de echte vorm van een pannenstoel droeg. Dat boom wordt op een gegeven moment wordt dat boom veel te groot worden. Dan komen die boeren, die krijgen ook grotere machinerijen. Die komen dan uit het veldje rijden met die grote combine wat ze doen. En dan gaan ze dat boom kapot gereden. Dan rijden ze hem, omdat het te breed wordt, dat ging misschien 2-3 meter over dat veld weg. Dan gaan ze dat stukken uitgereden, kapot gevaren. En toen hebben we hem geprobeerd recht te krijgen, maar ja, dat is altijd een stuk uitbleven. Tot op een gegeven moment, de boom is overgegaan naar het IKL. De boom, wie ik dan doe aan het scheren word, ja, ik word aan het scheren en toen is in de winter geweest, toen is er enorm veel sneeuw opgevallen. Toen is dat boom van boven uit elkaar gegaan. Dus toen wist ik niet wat ik moet doen. Toen heb ik omdat ik de vorm moet dat boom kwijt wordt. Die runding boven die wordt rood. Toen heb ik de gemeente gebeld en die hebben me toe verwezen naar het IKL. Toen zijn we van de IKL heen. En toen zijn we toch gaan kijken wat we ermee moeten. En toen zei het IKL, weet je wat verdund, dat is geen werk voor u. Dat moet echt een professioneel werk gedaan worden. Dat moet, want ik had al gedacht, ik denk toen ben ze met touw werpen hier, dat groeit werpen hier. En toen had het IKL dat toe overgenomen van ons.
oprichting van mijn pap. Daar is ermee begonnen jaren geleden. Pap is overleden en dan ziet men dat dan oudere mensen zich daar eigenlijk niet meer langer mee bezig houden. Met oudere mensen werden ook maar schaars. Dus de volgende verplicht ten opzichte van mijn pap voor de instandhouding van die kruisen toch wel bij te houden en te onderhouden in de omgeving waar we wonen. En dat vind ik ook fijn werk. Het is voldoende, de goede reacties van de bevolking erover. En mijn pap die had ook geen door Kreutzer zelf geplaatst. En onderhouden, dan had ik wel echt dat ook blijven doen. Maar daar had ik dan een ander initiatief voor de korpers aan kleding te geven. En dat vind ik best wel leuk voor dat een beetje bij te houden. Ja. En dat doe ik. Dat had ik een beetje de kleur, de keer ik durven is gegeven. Het had er ietsjes van voet, is niet ganz precies. Maar het is ook een beetje een oude kleur van vroeger, waar kerken, deuren en ramen mee gemaakt worden, kozijnen te mensen. Had ik me dat een beetje zo zelf gemist en zo had ik dat gemaakt. Het is een beetje een fantasie, had ik me dat zelf heen een beetje eng aan het vuur gemaakt en ik ga dan een beetje laten kijken en ja, dat is wel leuk, dat spreekt je mee aan, je kunt je mee op het kruis dat ze zeggen, drukte je dat wat er hangt. En de makkelijkste weg natuurlijk, alles zilver, alles goed verven, dat is natuurlijk immer zo geweest, maar ik ving het morgen het kleur aan en dat had ik veel in de maand dat we ook van wegkruisen, dat is niet gek zetten, we moeten nog eens gaan doen, dat voor apart, dat weet zo welke streek, bij welke streek huurt, bepaalde kruisen, dat is ook nog wel leuk eigenlijk. En ik vind dat zo, daar had ik me wel hier mee bezig. Ja, ze moeten hem meer terugsnoeien. Dus gewoon je meer druk houden, dat het houtschit vaster wordt op de boom op zich. En dat model blijft toch vuil, hij is nu een beetje puntig geweest, dat is er geen paddenstoel meer, je geeft gewoon te veel bloed, dan moet hem terughalen en dan een beetje in de breedte gaat laten eventueel. Maar het moet wel een beetje fatsoen. Kijk, vroeger had de familie Blazer optreden, die had dat met de handen gedaan. Nu gaat het machinaal, en dan moet het nog makkelijker gaan, maar ten opzichte van. De blauwe hemel, dat is ook dezelfde kleur ongeveer, lichtblauw. Het geeft toch ook een stuk warmte, wanneer de lucht blauw is, dan vermiest er nog warmte. En dat geeft toch ook aan zo'n beeld, geeft een stuk warmte. Ik geloof dat ook een stuk warmte, vind ik. En dat is alleen, wie gaat er minstens persoonlijk met hem. En ik moet zeggen, hij ziet het weinig, in België ziet ze meer, is me opgevallen meer met blauw werk aan kruisen. En ook Mariabeelden, wat ze dan ergens aan het storen in een grot of zo gaat. Wel, ik vind blauw spreekt toch allemaal nog vrolijk aan, dat vind ik het mooier ervan. En daar had ik het zelf ook gelaten. Ik had een huidsblauw geverfd en de korpus had ik dus ook een kleur gegeven voor een beetje het onderhoud intact te houden en dat vind ik eigenlijk het mooier ervan. Het kruidje, nee, dat kruidje is ook in het begin, is dat kruidje, het steekt nu eigenlijk tegen de stam aan. Maar vroeger wordt het ook verwerkt in de boom zelf. De stam die wordt ook misschien, we hebben die altijd laten bijgroeien. Die wordt een meter, 2 meter, ja soms nog 2 meter, dus achter het kruidstang eigenlijk een hek. Die wordt ook geknipt en bijgehouden. Dat kruidje een beetje naar vuren kwam. Maar toen is het die geld komen, die hebben dan van ongen die zietakken weggehaald. En toen is er het kruid recht tegen de stam aangekomen.
Ik kijk immer om. Ik kijk even van links en ik kijk van rechts. Daar had ze een heerlijk gevoel, heb ik altijd bij. En dan zegt dat mijn scheren wordt op papa, ik leefde wordt op papa 80 jaar. Dan ging er papa van wie je afstand, ging je kijken. En dan zag je, Jan, daar moest je nog een stukje drood halen en daar is het niet goed. En dan moest je nog eens even, en elke keer als ze toen langs komen, denk ik, ja kijk, dat zag er paar ogen, maar die kant moet er recht blijven. En dan moet van alle kanten moet de boom rond zien. Het was echt, het was schoon, het was echt schoon werk voor te doen.